Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Medewerkers van de Curaçaose horeca gaan het restaurant van het CMC helpen. Daar zijn namelijk wat mensen weggevallen vanwege COVID-besmettingen. De Curaçaose horeca staat klaar voor het CMC en dat is een mooi gebaar, zegt woordvoerder Germaine Gibbs. Volgens haar lopen de mensen in het ziekenhuis niet meer gevaar dan daarbuiten. De enige personen die daadwerkelijk meer gevaar dan anderen lopen zijn de mensen die werken op de COVID-afdeling. Maar die worden goed beschermd, aldus Gibbs. Op Curaçao zijn gisteren 207 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. Er zijn in totaal 183 mensen hersteld. Daarmee bedroeg het totaal aantal actieve besmettingen gisteren op 4.572 personen. Er zijn bijna 1000 mensen getest en er liggen 126 mensen in het CMC, waarvan 39 op de intensive care. Gisteren zijn 2 mensen overleden als gevolg van een coronabesmetting. 1 persoon in het ziekenhuis en 1 persoon overleed thuis. En daarmee is het aantal doden gestegen naar 58. Dat heeft de Curaçaose overheid gisteravond laat bekendgemaakt. Agua y corriente é essencial para nos vida diario. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos Danki para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar corção, nota importância, botar ela blow. A botar corção, botar me tem lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor Curaçao. Volgens Dr. Jerry Semper is de boodschap goed aangekomen bij de bevolking van Curaçao. Meer dan 40.000 mensen hebben zich namelijk al geregistreerd. En dat is een goed en hoog aantal, dus Semper. Bijna 24.000 mensen hebben al een vaccin gekregen. En meer dan 8.000 mensen hebben hun tweede vaccin gekregen. Dat maakte Semper gisteren tijdens een persconferentie bekend. Auto-ongelukken na het ingaan van de avondklok. Curaçao heeft het helaas al vaker gezien. Gisteren was het weer raak, net na 7 uur op de Kubaweg. 2 auto's knalden daar tegen elkaar en inzittenden raakten gewond. Die moesten naar het CMC worden gebracht, terwijl daar al sprake is van een noodsituatie door de COVID-toestand. De politie roept iedereen op zo voorzichtig mogelijk zich in het verkeer te begeven. Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curaçao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Het Nederlandse Eerste Kamerlid Jeroen Recour heeft deze week tijdens een vergadering in de Eerste Kamer gezegd dat Nederland strenge controle moet houden op de overheidsfinanciën van Curaçao. Dit omdat de partij MFK weer aan de macht komt. Volgens Recour waren die tussen 2010 en 2012 verantwoordelijk voor financieel wanbeleid. Voorzitter van de MFK, Citré van Heidoren, noemt die opmerking onwaar. De regering Schotten heeft bij haar vertrek dezelfde reserves van de overheid achtergelaten als er waren aan het begin van de regering. De regeringen daarna hebben veel meer schulden gemaakt en nu zijn er helemaal geen reserves meer, aldus Van Heidoren.
Hij vindt het jammer en betreurenswaardig dat sommige Nederlandse politici de nieuwe regering van MFK en PNP al van tevoren in een negatief daglicht plaatsen. De Curaçaose rapper Jado is deze week door de rechtbank in Rotterdam tot 10 jaar cel veroordeeld voor het beschieten van 2 mensen in een auto. De rechtbank vindt dat 2 pogingen tot moord zijn bewezen. De straf is gelijk aan de eis van het Openbaar Ministerie. Het incident gebeurde vorig jaar op de avond van 7 september in Rotterdam. De 2 slachtoffers zaten in een Kia Rio die stilstond voor een stoplicht onder een viaduct. De bestuurder en zijn vriendin vluchtten na de schietpartij de auto uit en bleven ongedeerd. De politie op Sint Maarten heeft gisteren een overvaller doodgeschoten. Een medepleger raakte gewond. De 2 hadden een overval gepleegd op een juwelier in Front Street en vluchtten weg op een scooter. De politie had echter een blokkade opgeworpen en de scooter knalde tegen een stilstaande politieauto op. Daarop ontstond een vuurgevecht waarbij 1 man overleed en 1 gewond raakte. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.